Dit is nog een hele grote waterval. We hadden gedacht dat die kleiner zou zijn. Hij kost ook maar iets van 15 of 16 euro. En ja, het effect is dat je hem moet ophangen. We gaan hem ophangen aan een brug. En dan heb je eigenlijk fonteinen op de kop. En die komen als een waterval naar onder. Heel mooi effect. Dat gaan we ook gewoon testen voor jullie. Dit even strak halen allemaal. We hebben nu weer.